De Balksters zien er sanna uitzoen, maar het bleu leeg in de stritten van het centrum. De teleurstelling wie grut, vooral onder de ouderijn. Ik weet told weer door de oorlog uitbreken, 16 jaar. Nou, toen de bevrijding kwam. En dan gingen we alle jongen de bal te hosten, een week lang. Ze blijven. Nou, dat hadden ze nou al in eer. En nou, zo'n dag dat, ja, dat was het wel zien. Al die oude mensen in die schepen. Nou. En je stond een heleboel mensen te wachten en ze zijn nog wat langskomen. Een aantal mensen jaren dus daar gaan ze, dus binnen er nog een heleboel heen, maar net iedereen kon daar zo snel weer komen. Die mensen zitten te gulden, dus hebben, ja, die vonden dat niet mooi. Maar er is goed nieuws voor de Balksters. De organisatie van de bevrijdingstochten had witte litten speciaal nog een keer met legervoertuigen naar Balk te komen. En dit keer trog het dwarp hinnen. Toen was ik heel blij, want ik weet dat ik een heleboel mensen, zeker hier in Balk, maar niet alleen in Balk, in heel Gastlands Leert en misschien wel in de Friese Maarten, heel erg blij mee maatje dat ze dan alsnog de kans krijgen om dit even te beschermen. Ja, ik vind dat wel mooi, maar ja, ik had het later dat het op het dijk kwam. No? Ik vind geen mosterd naar de maaltijd. Zo misschien wel een aantal Canadese en Amerikaanse veteranen net aanwezig wezen. Maar ik vind beslist geen mosterd naar de maaltijd. Ik vind het echt, ik ben een heleboel jongeren die moeten weten wat er gebeurd is in die tijd. En ik kan alsnog zien hoe het in die tijd ging. Het is nog net bekend wanneer de voertuigen naar Balk komen.